van zijn liefde. Zalig zijn de armen van geest, want van hun is het koninkrijk der hemelen. Zalig zijn die treuren, want ze zullen vertroost worden. Zalig zijn de zachtmoedigen, want ze zullen het aardrijks beërven. Zalig zijn die hongeren en dorsten naar de gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. Zalig zijn de barmhartigen, want hun zal barmhartigheid geschieden. Zalig zijn de reinen van hart, want zij zullen God zien. Zalig zijn de vreedzamen, want zij zullen Gods kinderen genaamd worden. Niemand kan twee heren dienen, want of hij zal de ene haten en de andere liefhebben. Of hij zal dan de ene aanhangen en de andere verachten. Gij kunt niet God dienen en de mannen. Daarom zeg ik u, zij niet meer zorg voor uw leven, wat gij eten en wat gij drinken zult, nog voor uw lichaam waarmede gij u kleden zult. Is het leven niet meer dan voedsel en het lichaam dan de kleding? Aanziet de vogels des hemels, dat zij niet zaaien nog maaien, nog verzamelen in de schuren. En uw hemelse vader voedt nog dan dezelfde. Gaat gij dezelfde niet zeer veel te boven? Wie toch van u kan met bezorgd te zijn en el tot zijn lengte doen? En wat zijt gij bezorgd voor de kleding? Aanmerk de leliën des velds, hoe zij wassen. Ze arbeiden niet, ze spinnen niet. En ik zeg u dat ook Salomo in al zijn heerlijkheid niet is. Now, if God so clothes the grass of the field, which today is, and tomorrow is grown into the other, how much more clothe you, O little faith. Dan vertrouw in de Heer. Hij zal je genezen. En de regen daalde neer en de vloed kwam op en de wind beukte het water tegen het huis. Maar het huis stortte niet in, omdat het gebouwd was op een rots. Mijn discipelen, blijven jullie maar hier. Ik ben gekomen om de blinden en de doven te genezen. Wie oren heeft, die begrijpt wat ik hiermee bedoel. Heer, als u wilt, kunt u mij dan genezen. Ik ben bereid, wees genezen. Genees doven en blinden, zodat ze het woord weer kunnen verstaan en begrijpen. Ik genees manken om met mij te kunnen wandelen. Verwacht mij iedere dag, want ik hou van jullie.